Oké, volgens mij ben ik aan het opnemen. Nou, zoals beloofd, onregelmatig en onverwachts, maar doen we toch weer een podcast via Spreaker. En dat heeft een reden. Ik kreeg namelijk een mailtje van Spreaker dat zij een nieuwe functionaliteit hebben toegevoegd aan hun website. Je kunt namelijk nu ook een koppeling maken met YouTube. En ja, dat is iets wat ik toch even wilde uittesten, want een podcast op YouTube, dus dan ga je naar YouTube om alleen naar iets te luisteren. Nou, dat heb ik nog nooit gedaan, dat is echt nieuw voor mij en ik kan me eigenlijk ook niet goed voorstellen dat veel anderen dat wel zullen doen. En ja, de enige manier om erachter te komen is door hetzelfde te gebruiken en te kijken hoe dat werkt. Dus vandaar deze hele korte podcast via Spreaker. Die wordt, als het goed is, nu automatisch doorgezet naar mijn YouTube-kanaal. En is daar dan ook te beluisteren. Ja, en volgens mij krijg je dan een zwart scherm of een testbeeld. Ik weet het niet. We gaan het ontdekken. Bedankt voor het luisteren.